kast. Een doosje. Tafel. Een tafel. Mijn tafelkleed. Een popke. Een jong. Een famke. Famke. Ja. Een jurk. Of een pyjama. Een door. Een doosje. Een kast. Een koelkast. Wat is dat dan? Een kruis. Een skelet. Doodskop. Ja. De televisie. Ja, dan is het een enge film. Nee, gevaar. Kom hier niet. En deze wel kwam, toch? Een blokfluit. Een lucifer. Een verfkwasten. Er drupt wat van af. Wetter. Een naald. Een spuit. Ja. Vergifspuit. Ja. Een prik. Een bak. Nee. Een broodtrommel. Ja. Medicijn. Een dokterkofferke. Oh, ik snap het. Dat is een kast met al je enge ding dan. En dan zit daarin dat maar al je dokterspul. Dit is een haaien. Dat is een haai. Of het is een vriendje. Waarom is hij zo reusachtig? Omdat het een reus is. Of de professor. Volgens mij De dokter. Dit is een doktersjurk. Een dokter? Ja. Oh, dit is bij de dokter. Ja. Een telescoop. Nee. Stethoscoop. Ja. Dat in je apparaat wist in hart zien. Ja, dan kost het nou niet hard luisteren. Even bij dat famke luisteren. Een briefje. Hè? Dat ik een beetje lange nekken. In de nek als een giraf. Ja. Een moeske. Een moes. Ja, een moeske. Ze knipt het uit. Je knipt zijn poot eraf. Oh, ze knipt hem uit en ze plakt hem daarin. Nu is het op de tafel. Kimbo, dat famke, die wordt dat een moeske dan beter gaat. Dit dan de dieren arts is. Ja, die is van haar. Je leende van de tafel af. Want misschien krijgt hij ook wel zo'n Spuitje en dat wordt er net. Nee, dan wordt hij zo het jut. Een poes. Ja, een poes. Ja, die worden hier opeten. En daarom neemt hij heel goed van die tafel af. Die wil altijd alles hebben. Ja, die korte jaloers. Maar die popke shot het toch? Oh, hier gaat achter de kast omdat hij bang is voor die poes. Nee, die pakt de poes op. Ja, die pakt de poes. En die zei, kom maar, poeske, poeske. Gips. Verbonden? Oh, die krijgt verbonden om. Ja. Die is grutsen. Ja, die is verbonden of zo. Ja.
Die kat die kan lekker net meer rennen. Nee, die kan hem net pakken. Haha. Wat gebeurde er?